De geboorte van de Limpopo. Solliciteren. Oh, muk, wie oud moet dat kerel wel niet zien. De perspectieven voor de toekomst 0,0. Al Amsterdam en Zweden in de universitaire doel. Al pastor, onderwijzer, bankwerker, psycholoog. De komende jaren waarschijnlijk werkeloos. Je moet solliciteren. Solliciteren. Amsterdam geschreven. Amsterdam geschreven. Amsterdam geschreven. Dat schreef mij nog niet. Hey jongens en meisjes, die traten zich het zag opgenomen. Mitzingen! Begint met slapen tot de roer of 10. Toen kreeg ze die gezet of dan de drukkers banen zien. Dat vult vies stijgen, scherps rest van de dag. Dat voelt zich goed beroerd, zimmer op mijn haar. Maar dat was solliciteren, niet onderzoeken, solliciteren. Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Heb ze nou geschreven? Dat schreef hij nog niet. En dan komen ze weer, die traten die zo zag opgenomen zijn. Ze moesten weer bij de sociale dienst in de zomerste keer. Als ze weer net liggen, slachtwerk dus het stiekem. Af en toe, een jonkie goed, want ook de controleur kijkt toe. En toen moest solliciteren. Solliciteren. Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Dan schreef maar op die. Op iedere munt, er werd terug de doorsteek. Dan komen ze niet praten, zingen! Hey! Schudden ze me nu, begint zo pas te leven. Toen ging ze rondjes in ongeschept te leven. Toen geest dan met de tent, een chihuahua tent. Of die twee oude van de Janse pakken. Solliciteren, solliciteren. Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven?